De klanken van The Last Post klonken zondag voor het 32e jaar op een rij op het Brits oorlogskerkhof. Nu, 72 jaar na het eindigen van de Tweede Wereldoorlog in Venray, wordt de herdenking nog steeds traditioneel bijgewoond door onder andere de Britse veteranen. Bij het monument op de begraafplaats werden onder andere kransen gelegd en in memoriam door burgemeester Gielissen uitgesproken. De ceremonie is zeer belangrijk, volgens voorzitter van de Bond van Wapenbroeders, Henk van der Linden. Nou, voor die mensen is dat zo belangrijk dat ze hun eigen mensen herdenken die hier komen. En dan moet je in eer houden, gelijk straal je uit dat vrede niet vanzelfsprekend is, maar verdiend moet worden. En deze mensen, je ziet zelf wel aan de leeftijd, als ze zouden kunnen kruipen en hier zouden kunnen komen, kwamen ze nog. En dus gewoon een hele eer om dat te doen. Eén van hen is Percy Lewis. Hij vindt het fijn dat deze herdenking gehouden wordt. We've been coming here for so many years now, and there's quite a few chaps that, not I know personally, but from regiments that I know that's buried here. And every time we come here, and what we're very, very grateful for is the Scouts putting all the roses on every one of these graves. That is a very great honour to us, you know. It means such a lot really, because at least somebody's thinking of them. That's it. De bevrijding rondom Venray was een zware veldslag. En hebben deze mensen Venray ook echt bevrijd? Deze mensen die hier zitten hebben hier stuk voor stuk hier bij de Loopbeek en die gevochten. Die hebben vanaf Overloon uit zijn hier naartoe gekomen. En dat geldt ook voor Percy Lewis. Hij zette op 6 juni 1944 tijdens D-Day voet aan land in Normandië. I landed in France on D-Day and I was wounded and then I came back. But I was captured in this area and in 1944 and I was taken prisoner here and I ended up in Germany and I stayed there until the war ended, just over 6 months. We were no ill treatment, but we're very starving. The Germans were starving, so were we. Very bad time, but luckily I got over it. Thank you. Tijdens de herdenking werd door leden van Scouting de Pijlspeurders op alle 700 graven in roos gelegd. Voor Van der Linden was het belangrijk dat er naast de scouts veel jeugdige gezichten te zien waren op de ceremonie. Nou, dat hoort erbij. Ik denk, weten ze zelf, zoals ik net al zei, vanzelfsprekend de vrede verdiend moeten bewaken. En dat het een heel goed iets is. Dat het niet vanzelfsprekend is. Want als je nou tegen de wereld kijkt wat er overal is, dan word je niet vrolijk van. Muzikaal werd de herdenking door fanfare dorpsklank uit Kasterij en doedelzakspeler Pieter van der Voorle opgeluisterd.